Nije wieke al, dan binnen de verkiezings voor de Tweede Kamer. Van manje oont mij waasde, maar dit hier net 1, maar 3 dagen stemd worden. Joe het waard in Emmenwaarde Dobbin Anjem het stembureau opbouwt. We zijn eerder begonnen met de voorbereidingen voor de verkiezingen, omdat we dit keer te maken hebben met de coronamaatregelen. Er komt gewoon een hele prutte extra bij Sjen. Dus vandaar dat wij in oktober al met de eerste voorbereidingen begonnen binnen. En dat is maar goed, want het is een hele klus. De organisatie is dit jaar wat dreger als oors. En dat komt vooral omdat er nou dus 3 dagen gestemd worden kan. Dat geldt ook voor het stembureau in Anjem, maar wel voor een specifieke doelgroep. Op maandag 15 en 16 maart kunnen de kwetsbaren onder ons stemmen op het stembureau in Anjem, Dokkum, Kolm of Vervet. Dat is inderdaad voor mensen die zich kwetsbaar voelen. Maar mensen die zich net kwetsbaar voelen, maar toch graag stemmen willen op deze dagen, kunnen dan ook de plak. Dat er nou op meerdere dagen gestemd worden kan, had als gevolg dat er meer vrijwilligers nodig binnen. Liter zitten er 3 mensen op een stembureau. Nu moeten er 4 mensen aanwezig zijn. Het 4e stembureau die bij de ingang zit, die houdt toezicht op hoeveel mensen er in het stembureau binnen. Mocht er geconstateerd worden dat er boeten een aantal mensen binnen die nog stemmen moeten, dan wordt er aan hun vragen dat ze even wachten kunnen bij de ingang en dat ze rekening houden met de orometer. Als er dan weer 1 persoon uit het stembureau is, dan kan de volgende weer naar binnen. Mensen die in Anjem stemmen willen, kunnen dus maandag, dinsdag en woensdag te plak in het MFA. Het stembureau is tussen 11:08 en 9:00 open.